Ik vond het juist al benauwd waar zoel, maar ja, dat jij ik bij dit waartype. Een hege temperatuur is zelfs nog wel een graad hoger als ik verwacht hier. En als we naar jong zeggen, om 8 uur, is het nog altijd zo'n 20 of 21 graden. En dan de komende nacht 14 tot 16 graden. Het is toch altijd nog zo'n 3 graden te warm voor de tijd van het hier. Verder lijkt het op de meeste plekken droog te blijven. Binnen er een paar opklaringen in het watergebied een bui of een buiken. Maar daar houdt het ik mooi op. En de wind is er als net zwak of matig. En komt toch altijd in het zuidelijke richting naar het zuidoost. Dan zetten we terug naar morgen, dat we toch een echt warme dag misschien hebben. Verder hebben wij eerst even naar het waarbeeld. Zinnen, bewolking, een bui, buiken misschien. Maar daar blijft het ik bij. En dan die temperaturen. 22 of 23 graden in de kustgebieden. Dan 24, 26 graden op het vasteland. Volop simmerwarmte. En de wind is er op een eigen net, zwak of matig. En die komt dan uit het zuiden, zuidoosten mooi. Ja, dat is ongeveer de windrichting. In de jongtijd is het flink warm, maar zo'n 22, 23 graden. En in de nacht is zo'n zonnetje of 18 graden. En dan op naar de orendagen. De stevige buien, de stevige tongenbuien. Binnen mogelijk op tongensje. Maar een temperatuur om en bij de 26 graden in de gemiddeld over de provincie. En die buien, ja, die ene bui is de orenbui net. Tussen plakken zult wat tapvolle orenplakken flinke buien. Op vrijdag nog een aantal buien. De temperatuur wordt wat lager. Ik denk zo om bij de 23, 24 graden in. En op sneeuw is het nog altijd een simmerwarm als 21 of 22 graden. En ik dan nog kans op een bui of een buiken. Nou ja, simmer is het. Wat warm toonbelangrijk. Het blijft nog goed stabiel. We met de morgen. Maar weer even in het waarsje.